wereldsterren werden gesteund en omlijst door de warme stem van Titia Dekker. Hier heb ik iets voor als de ochtend begint. Als een vroege vogel wordt gewekt door de wind. Als we wakker worden met de zon in ons bed, heb ik iets voor jou. Ik wil alles voor je doen.